Wij zijn hier in Hedikhuizen bij een hele goede duivenmelker, Hans Dekkers. En Hans wil zich even voorstellen. Ja, ik ben Hans Dekkers. Ik ben 16 jaar geleden hier in Hedikhuizen komen wonen. Speciaal voor mijn duiven. Het is een prachtig stekje. Nou, en vanaf het moment dat ik hier speel, komen mijn duiven geweldig goed. Hans, kun je eens wat vertellen over de duivensport? En dan beginnen we met de aanvang van het seizoen. Nou ja, de aanvang van het seizoen, dat gaat meestal zo. Ik bereid die duiven helemaal voor. Ze waren eerst in januari, of in januari waren ze gekoppeld. Brengen ze jongen groot. Dan gaan er de jongen af. Dan gaan er de duivinnen van de doffers. De doffers zijn de mannetjes, de duivinnen zijn de vrouwtjes. Die worden gescheiden. En dan begin ik 14 dagen voor het spel. Die begint half april. Zet ik ze weer bij elkaar. Laat ik ze 5 dagen broeden. Gaan de eieren weg. En dan worden, vanaf dat moment wordt weduwschap gespeeld met doffers alleen. En de voorbereiding van de doffers, hoe doe je dat ten opzichte van de vluchten? Het voorbereiden? Ja. Nou ja, ik breng ze een paar keer weg. Ja. En wanneer dat ze een paar keer weg zijn gebracht, laat ik ze op de duivin thuiskomen. Dus de duivin zit klaar. En zo probeer ik die duiven te motiveren voor zo snel mogelijk thuis te komen. Ja, dat snap ik. Ja. Oké. Een ander onderwerp is, waar kweek je uit? Uit mijn beste duiven kweek ik duiven. En zijn dat ook vliegers of alleen vermeerderaars? Nou, het zijn allemaal vliegers waar ik mee kweek. Maar ik heb ook kweekduiven. Daar zijn de duiven waar ik nu mee speel. Daar heb ik de vaders en moeders ook nog van. En die hebben achteraf al vele goede jongen grootgebracht. En daar probeer ik zoveel mogelijk jongen uit te fokken. Oké. En wat is jouw specialiteit in de duivensport? Nou, de specialiteit is van de dagvondvluchten, die zijn van 400 tot 600 kilometer. Dat zijn mijn specialiteit. En dan komen ze meestal goed, want je hebt in Nederland heb je een teletext van meldingen. Dat zijn de eerste 10 meldingen van de afdeling. En daar zitten dan duizenden duiven in concours. En dat is mij al gelukt om er 63 keer bij de eerste 10 te spelen. Schatteloos, dat is veel. Ja. Dan ben je geen verkeer in ieder geval. Welke vereniging speel je? Ik speel bij Steeds Sneller in Ammerzoden. Grote vereniging? Het is op dit moment om en bij de 25 spelende hakken. Nog? Ja. Is hij groter geweest? Nee, hij is veel kleiner geweest. Want toen ik hier in 95 kwam wonen, toen hadden we om en bij de 10 leden. En daar zijn Heusden is ook bij ons gekomen. Dus, en er zijn mensen uit de regio ook weer hier komen spelen. Het is eigenlijk een, de laatste jaren is toch toegenomen bij ons dan de vereniging in ieder geval. Oké, en dan ben je dus ook een van de grote kampioenen? Mede, er zijn meer goede spelers bij ons dan de vereniging. En wie? Combinatie Jonkers, onze voorzitter Bons, Rini van den Bogert. Ik mag er geen vergeten natuurlijk, want dan krijg je altijd problemen. Maar in ieder geval, wij hebben een vereniging, een sterk spelende vereniging. Oké. De accommodatie van jou, want we staan hier zo een beetje te kijken, maar dat ziet er wel heel mooi uit. Wil je wat vertellen over de verdeling? Nou, ik heb hier een hak van 12 meter. En dat hier in het linkse gedeelte, de eerste 2 hakken, daar speel ik dan met die wedenaars. Ja? Daar zitten er per hak zitten er 12, dus er zijn er 24 totaal. Ja. En dan zitten hier achter me, dit zijn 2 hakken voor de jonge duiven. Ja. En dan heb je hier, dit hak, daar zitten mijn kwekers in. Dus eigenlijk alles, daar zitten heel veel duiven die op teletext hebben gestaan. Daar zit bijvoorbeeld een autowinnaar zit erop. Eigenlijk al mijn beste duiven zitten hierop en daar wordt uitgekweekt. Ja. Ik wil het eigenlijk een beetje gaan hebben over de verzorging van de duiven. Dus gewoon door de week en in de weekenden met de vluchten en buiten de vluchten om, in de winter. Wat jij de duiven allemaal verstrekt? Nou, in het vliegseizoen dan
probeer ik het beste voer te geven wat er is. Dat wil zeggen, ik heb een Verzelenlager, dat is een merkvoer. En daar voer ik het beste van. Ik begin in het begin van de week doe ik het een lichte mengeling. En zo werk ik naar een zwaardere mengeling toe op het laatst van de week. Daar komen snoepzaad bij, dat zijn dus vetrijke producten, pinda's. En ik probeer die duiven zo optimaal mogelijk voor te bereiden voor een wedstrijd. Dan, ik heb er in ieder geval, als mijn duiven de maand ingaan, heb ik er voor mijn gevoel alles aan gedaan wat ik eraan zou moeten doen om een prestatie te leveren. Maar dan ben je nog afhankelijk van wind en... Ik heb niet alles in de handen in ieder geval. Nee. En het water bij jou, is dat ook 7 keer in de week van een andere kleur? Nou, nee, want ik heb 7 weken in de week heb ik altijd knoflook in mijn drinken zitten. Dat doe ik winter en zomer. Ze hebben vorig jaar hier ook een film gemaakt van de Courier. Dat is een speciale duivenfilm. En dat konden daarin zien. Dus ik doe knoflook, 3 teentjes knoflook, doe ik in een drinkpot van 3 liter. En die vul ik 3 weken aan. Dus ik maak niks schoon. Ik vul die 3 weken aan. Na 3 weken maak ik die drinkenspotten schoon. Droog. En dan herhaal ik die cyclus weer. En zo doe ik dat heel het jaar door. Ja, de een zegt dat het niet goed is. Ik heb er goede resultaten mee. En dat is niet schoonmaken. Ik probeer eigenlijk een sterke duif te krijgen. Dus die wat weerstand kan krijgen vanwege... Het moet niet allemaal puur zuiver zijn. Ja. Dus eigenlijk zo natuur mogelijk. Ja? Ja, oké. Wat gebruik jij nog meer voor producten? Nou, mijn duiven staan regelmatig onder controle bij een dierenarts. En als er iets aan is, dan doe ik er ook iets aan. Maar als er niks aan is, doe ik er niks aan. Ja? Maar ik laat die regelmatig controleren, die duiven. En mag er zijn dat er iets tegen het geel, dat is een heel bekende ziekte onder de duivenliefhebbers, dan doe ik er iets tegen. Nee. Dan geef ik daar medicamenten voor. Dus geen tabletje nemen als je geen hoofdpijn hebt? Nee, ik doe niks. Ik doe je niet overdrijven in ieder geval. Want het is zo, als je nou 24 weduwnaars hebt, dan zijn er altijd 5, 6, dan heb je al een goede hak, die beter presteren als de anderen. Ze krijgen allemaal hetzelfde, dus het zit niet in een tabletje, nee, het zit in goede duiven. Ja. En een goede verzorging. En een goede verzorging. En een goede hok. Ja, precies. Ja, dat is het is eigenlijk één cirkel, een goede hok, goede liefhebber en ja. Ja. Nou, ik wil even terugkomen op de start van het seizoen. Jij vliegt dus met jouw duiven eendaags vond, maar speel jij die duiven ook in? Ja, natuurlijk, want ik begin dus, ons programma is vanaf 80 kilometer... En daar wordt wekelijks worden die afstanden verhoogd. Dus we beginnen met 80, 150, ik weet het niet precies uit mijn hoofd zo, maar 200, 300, ja en zo verder. En hoe lang speel je dan die duiven in? Doe je de midvond ook meespelen? Ik doe de duiven in principe elke week zetten. Ik ben geen voorstander van tussendoor de duiven op een dagvondvlucht thuis te houden. Dus ik speel als kan. Elke week die duiven, of het moet een extreme zware vlucht zijn op de midvond, dan wil ik wel eens een keertje een tandje terug. Okay. Dat is een week rusten. Ja, okay. Dus jouw duiven die elke week de mand in, ja. Dat zie je ook niet overal, want ik hoor ook wel eens andere verhalen. Ja, precies. Maar dan hebben ze dus ook eigenlijk een hele goede voeding nodig, die jij dan ook verstrekt. Ja, en daar heb ik al over gesproken. Die vetrijke mengelingen, dat lijkt mij dat vooral voor die dagvondvluchten uitzonderlijk is. Ja. Jouw jonge duiven, daar, die ga je natuurlijk ook inspelen. Hoe doe je dat? Nou, eigenlijk hetzelfde als mijn oude. Voordat het seizoen, voor de duiven beginnen te spelen met de jonge duiven, heb ik ze een keer 5-6 weggebracht. En van het jaar heb ik er helemaal niet mee gereden met mijn duiven. Normaal gesproken doe ik altijd tussen de vluchten 1 keer die duiven wegbrengen. Om het gevoel te geven voor die duiven, als ze een slechte vlucht hebben gehad, dat het makkelijk is. Ja? Maar ik heb het van het jaar niet gedaan, maar de resultaten waren ook een stuk minder. En dat probeer ik volgend jaar weer over te doen, door middel van tussendoor te rijden. Ja, oké.
En ja, jonge duiven, ja, je hebt erbij die knallen prijzen bij elkaar, maar je hebt er ook bij die eigenlijk heel slecht komen. Beoordeel jij jonge duiven op hun prestaties? Nou ja, daar vind ik het wel eigenlijk het belangrijkste. Maar nou van het jaar hebben we een verschrikkelijk slecht seizoen gehad met die jonge duiven. Ik zit hier op de voorrand in mijn afdeling en als je zuidwestenwind hebt, dan gaan die duiven allemaal door. Dus die komen eigenlijk allemaal van achteren af, terwijl dat ze uit de vlieglijn geen één duif zien komen. En de massa, die komt via Gorinchem, Utrecht, Leerdam, komen ze binnen. Ja? Ja. Nou, dus wat moet ik nou doen? Ik heb een hoop jonge duiven gefokt. En uit mijn beste lijnen heb ik duiven die eigenlijk niet gepresteerd hebben zodat het moet. Okay. Dus die hou ik zuiver over qua afstamming. Ja, ja. Na de jonge duivenvluchten, of tenminste tijdens de jonge duivenvluchten, begint ook de natoer. Doe jij daar ook hier aan mee? Ik heb van het jaar met mijn jonge duiven wel natoer gespeeld, maar niet ouwe. Geen ouwe in ieder geval. Want als het seizoen van de dagvond voorbij is, dan stop ik daarmee. En ik vind, dan hebben ze een heel seizoen meegegaan, dan vind ik het genoeg. Ja. En als je dan jonge duivinnen hebt en jij speelt niet met duivinnen, hoe beoordeel jij die dan? Nou ja, het eerste, het allerbelangrijkste is dat ze uit bepaalde lijnen komen, die hou ik aan. Maar ik kan er ook dikwijls naast zitten natuurlijk, want ik kan er ook niet in kijken dat het goede of slechte zijn. Maar ja, het is een stam duiven, daar heb ik al jaren naar gewerkt. Ik heb bij goede liefhebbers in 95 duiven aan gaan schaffen. Ja, en ik heb er altijd succes mee, dus. Ja, dat is helemaal mooi. Zullen we even jou binnen in het hok gaan kijken? Prima, waar het gehaald wordt. Ja, het gaat heel hard, hè. Nee, ik kan hier in die jonge duiven al kijken. De doffers en de duivinnen heb ik gescheiden. Dat is gewoon om echt rust te creëren voor de duiven. Ja, ja, ja. Ik zie dat je ook speciale lampen hebt. Nou ja, het zijn speciale lampen. Ik werk, als ik dadelijk begin te kweken, dan ga ik in een 14 dagen, 3 weken van tevoren, ga ik het licht al aandoen. Dan probeer ik de dag iets langer te maken. Dus eigenlijk het activeren van het kweken. Ja, ja. Ja, ja. En ik gebruik ze ook wanneer ik dadelijk met jonge duiven. Ik verduister ze eerst. En dan de langste dag, die hou ik aan door middel van kunstlicht. Dus omdat we half september spelen, ja, dan brandt de lamp tot de tijd van 21 juni. Ja, ja, oké. Marie, dokter Fernand Marie, die zei tegen mij ooit, zodra je in de donkere periode het licht 's morgens aandoet om 6 uur, om even de duiven te voeren en dan weer uitdoet, dat telt dan niet meer, maar dan begint de dag voor de duiven. Zo gauw het licht al één keer aan is geweest en je zou het uitdoen, dan blijft toch de duif het gevoel hebben dat de dag is begonnen. Dat zou kunnen. Maar dat weet ik niet. Ik hoef daar ook niet naar te kijken, want nee, ik hoef niet meer te werken. Dus nee, ik sta 's morgens op wanneer dat het licht is. Ja, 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 oké. Hoeveel jonge duiven zitten hierin? Hier zitten nou op dit moment een 60 duiven en duivinnen. Maar normaal zitten hier een 50, 60 jonge duiven. Jonge duiven, oké. En jouw verliezen? Zijn die hoog? Nee, ik verlies bijna nooit geen duiven. Nee. Ja, ik verlies ook duiven, ja, maar niet zo extreem net als dikwijls dat je hoort. Ja, top is verloren? Die verlies je altijd, want ik had vorig jaar de eerste Nationaal Bla. En die duif ben ik ook verspeeld van het jaar, dus. Oh, dat is jammer, hè? Ja. Dat is jammer. Maar je krijgt ook wel eens kopers aan de deur? Daar komt hier heel de wereld over, want daar komen hier mensen van heel de wereld. Chinezen, ja. Taiwanese, Duitsers, Engelsen. En ze gaan altijd met een duifje terug? Nou, niet altijd. Niet altijd? Nee, want ik verkoop ook niet mijn beste duiven. Nee. Want ik vind het allemaal heel leuk en aardig, maar ik vind de sport vind ik het mooiste. Ja. En het bezit van goede duiven, dat vind ik ook leuk. Ja, dan heb je iets, hè? Ja, precies. Maar dan waren hier wel jonge duiven dikke verkocht. Maar jij hebt wel iets waar een ander van kan dromen. Ja, ik denk het wel. Hè? Ja.
Het is toch jouw, je bent toch een gespecialiseerde liefhebber geworden. Ik ben, ik leef ook voor mijn duiven, want ik doe er alles voor. Ja. Het is me ook nooit kost me ook geen moeite om de duivenkooien twee keer per dag schoon te maken, nee. Of weet ik waar. Alles op tijd? Alles op uren tijd, zogar, en vooral in het seizoen. Ja. Dan gaat dat allemaal precies op tijd. En kom je ook terug van feestjes als je ergens... Nou nee, zo extreem doe ik het ook niet, want ik creëer dan wel zo... Dat dan alles gedaan is. Oké. Maar ik ben ook nog liefhebber van feesten. Ja, dat dacht ik al. Dus. Nee, maar het is toch mooi hoe dat zo gaat. Zeker weten. Ja, je hebt een verschrikkelijk mooie accommodatie. Dus je mag er trots op zijn. Je hebt het zelf helemaal bereikt. En dat is toch, het is toch een klasse. Het is niet zo dat het toe aankomt waaien. Maar dan moet ook... ik ben eigenlijk op een goede manier te werk gegaan. Toen in 78 ben ik begonnen met duiven in Waalwijk en ik wist dat het over goede duiven ging. En toen heb ik bij 3 liefhebbers duiven gaan kopen. En dat bleek achteraf een schot in de roos te zijn, want die duiven heb ik nou nog. Ja. Dat is 1 stam. Ja. En dat waren toen de toppers uit Brabant. Ja. Nou, we hebben het denk ik zo wel gezien hoe dat een topper met zijn duiven omgaat. Een schitterende man, schitterende kolonie duiven, mooie hokken, mooi huis. Het is hier het paradijs voor Hans en zijn vrouw. Ja. En we willen Hans hartelijk bedanken voor de medewerking en voor de gezellige ontvangst. Graag gedaan.